Hengstekeuring 2019 van het KFPS, dames en heren, blijft een enerverende dag. Prachtige hengsten hier in de baan, maar niet ieder hengst kan het stamboek in de toekomst als vaderdier gaan dienen. We komen weer toe aan een selectiemoment. Derde groep hengsten komen gezamenlijk de baan in. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van onze derde groep. We beginnen met nummer 62. Deze krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Dan de uitslag van nummer 71. Een hengst met zeer aansprekende voorhand. Mooie halsvorm. Expressief hoofd, goed gelijnd. De manier van draven heeft hij veel buiging in het spronggewricht, maakt erin ook houding. Galop zou hij meer ruggebruik moeten tonen. We zien ook in de manier van draven dat het achterbeen wat meer direct ondertreedt en meer schoudervrijheid toont. Stap kan ruimer, gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Nummer 77 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Dan de uitslag van nummer 80. Een hengst die correct gebouwd is. Wat ras betreft zien we graag iets meer verticale halsvorm. Het hoofd zou sprekender kunnen. De hengst heeft een gemakkelijke manier van draven met veel spronggebruik. Maar het achterbeen zal wat sneller onder de massa gezet moeten worden, zodat hij meer tot balans komt en ook meer schoudervrijheid. Stap kan ruimer, gaat niet mee naar de derde bezichtiging. De uitslag van nummer 81. Een hengst met een fraai model, mooie bovenlijn, mooi expressief hoofd. Heeft voldoende buiging, ruim voldoende buiging in het spronggewricht. En hij stapt met veel ruimte
Maar in zijn manier van draven zien we graag meer lichaamsgebruik. Zou daarbij ook meer schoudervrijheid kunnen tonen en het achterbeen wat meer direct en flitsender onder het lichaam geplaatst, gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Dan nummer 87 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Dan de uitslag van nummer 89 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. De uitslag van nummer 92. Een hengst met een jeugdige uitstraling. Iets onderhals toont, maar verder een correcte bovenlijn. Heeft in zijn manier van draven veel buiging in het spronggewicht en een goed gebruik ook daarbij van het achterbeen. Zou in zijn manier van draven meer schoudervrijheid moeten laten zien en in galop ook meer lichaamsgebruik. En daarmee is de fokkerij compenseert erin te weinig wat de fokwaarde betreft, gaat niet mee naar de derde bezichtiging. En de uitslag van nummer 93 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Wellicht nog een keer samenvatten, dames en heren. Het wordt ook weer in beeld gebracht. Uitgenodigd voor de derde bezichtiging uit de derde groep hengsten. Nummer 62. Komt hier aan mij voorbij. Daarachter zien we 77. Dan catalogus nummer 87. Vervolgens nummer 89. En uitgenodigd catalogus nummer 93. Third inspection for the number 62, 77. 87, 89, 93. Sichtung Nummer 3 für die Nummer 62, 77, 87, 89 und 93. Troisième inspection pour le numéro 62, 77, 87, 89 et 93. Gaan we zo dadelijk door met groep 4.
Zullen ze zo dadelijk weer binnenkomen, dames en heren. De hengsten ingedeeld in groep 4 op de openingsdag van de hengstenkeuring van het KFPS, waar we begonnen zijn met de tweede bezichtiging. Inmiddels 16 hengsten uitgenodigd voor de derde bezichtiging. Kijken wat erbij gaat komen uit groep 4. Uitslag is bekend, dames en heren. Gaan naar de heer Harry Dyer. Hij zal verwoorden welke hengsten we morgen weer terugzien. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van de vierde groep. Te beginnen met nummer 96. Deze krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Dan de uitslag van nummer 98. Een hengst die heel fraai in het model staat. Een zeer aansprekende voorhand, expressief hoofd, een reale hengst. Die ruim stapt, ook een ruime manier van galopperen heeft. In de bouw zien we graag meer opwaarts gebouwd. En we zien dat ook terug in de beweging. We zien graag dat hij meer bergop loopt. De galop is ruim, maar zo meer van achteren uitgesprongen moeten zijn. Gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Dan nummer 102. Ook een hengst die zeer aansprekend in zijn voorhand is. Met een zeer expressief hoofd. Mooi in het model. De manier van galopperen is correct, waarbij de achterhand goed onder de massa brengt. Daarin maakt hij ook wel veel houding. Maar in alles, met name in de manier van draven, zien we graag meer schoudervrijheid. En ook een achterbeen wat in draf flitsender onder het lichaam wordt geplaatst. Er loopt nu te veel van het achterbeen, gaat niet mee naar de derde bezichtiging. De uitslag van nummer 103 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging.
De uitslag van nummer 106. Een hengst die hals ietsje diep vanuit het borst komt, maar zeer aansprekend de voorhand heeft met een mooie bovenlijn. Zou iets opwaarts gebouwd kunnen zijn. Goed model. Hengst die ook een makkelijke manier van draven heeft. Galop doet je op de juiste manier goed over de rug. We struikelen over het zeer kromachtig gebogen achterbeen en loopt daarmee ook te veel op de voorhand en zal meer schoudervrijheid moeten tonen. Fokkerij compenseert te weinig, gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Dan de uitslag van nummer 112. Een hengst met een jeugdige uitstraling, met expressief hoofd. Mooie halsvorm, zou iets verticaler gericht kunnen zijn. Hengst heeft een gemakkelijke manier van galopperen, maar we zien graag meer oprichting. En ook het achterbeen is erg gebogen. En in de manier van draven zien we ook graag dat hij het achterbeen wat flitsender onder het lichaam plaatst en daarin ook meer kracht toont. Hij gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Dan nummer 115. Een zeer jeugdige hengst. Die zijn manier van galopperen veel lossigheid toont. Ook in manier van draven. Heeft wel techniek in de benen. En met een goed spronggewrichtgebruik, veel buiging erin. Zou erin meer opwaarts moeten zijn. En ook in zijn manier van draven zien we graag meer bergop. Loopt erg op de voorhand. We merken op correctheidsspronggewicht. Gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Nummer 116 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Wel, dames en heren, dat was de laatste groep voor de pauze. We hebben een half uur pauze, vijfde groep hengsten. Daarmee beginnen we straks om 1 uur. En deze vierde groep wordt uitgenodigd voor de derde bezichtiging. En u ziet het alweer op het scherm. Catalogus nummer 96, nummer 103 en nummer 116. Invited for the third inspection, 96, 103 en 116. Bezichtigung Nummer 3 für die Nummer 96, 103 und 116. Troisième inspection pour le numéro 96, 103 et 116. Veel plezier bij onze standhouders. Er zijn weer veel standhouders op de hengstekeuring van het KFPS. En ook de horeca is goed hier in het WTC Expo. Half uurtje pauze en dan zijn we bij u terug.